Beste mensen, van harte welkom bij deze uitzending. Het is fijn dat u afgestemd hebt om te luisteren naar het evangelie van dit weekend, van de 20e zondag door het kerkelijke jaar. De Heer zij met u. Uit het heilige evangelie van onze Jezus Christus, volgens Matthäus. Lof zij u, Christus. In die tijd trok Jezus zich terug naar de streek van Tyrus en Sidon. Op een gegeven ogenblik trad een Canaanese vrouw uit dat gebied naar voren, luid roepend: "Heb medelijden met mij, Heer, zoon van David. Mijn dochter is van een duivel bezeten en wordt verschrikkelijk gekweld." Maar Jezus gaf haar in het geheel geen antwoord. Toen wendden zijn leerlingen zich tot hem met het verzoek: "Stuur die vrouw toch weg, want ze blijft ons achterna roepen." Hij antwoordde: "Ik ben alleen maar tot de verloren schapen van het huis van Israël gezonden." Maar de vrouw kwam naderbij, wierp zich voor zijn voeten neer en zei: "Heer, help mij." Hij gaf haar ten antwoord: "Het is niet goed het brood dat voor de kinderen bestemd is aan de honden te geven." "Toch wel, Heer," sprak zij, "want de honden eten immers toch ook de kruimels die van de tafels van hun meesters vallen." Daarop zei Jezus haar: "Vrouw, je hebt een groot geloof. Uw verlangen wordt ingewilligd." En van dat ogenblik af was haar dochter genezen. Zo spreekt de Heer. Wij danken God. Beste medegelovigen, een tijdje geleden moest ik een moment wat werkzaamheden op ons kantoor verrichten. Ik ben normaal iemand van de buitendienst. Ik werk in de bouwnijverheid als uitvoerder. Maar tijdens deze werkzaamheden op kantoor kreeg ik zijdelings een gesprek mee van 2 nog jonge collega's, die op de een of andere wijze samen aan het redeneren waren over, u gelooft het niet, het priesterschap. Volgens mij hadden ze de afgelopen tijd contact gehad met 1 of misschien meerdere priesters in verband met bouw- of verbouwwerkzaamheden. Beide personen zijn zeker geen praktiserende gelovigen en rekenen zich niet of misschien nauwelijks tot de katholieke kerk. Tijdens hun redenatie zei de een geheel onbevangen tegen de ander dat deze moest begrijpen dat het priesterambt niet zomaar een baan is, zoals bijvoorbeeld zij zelf een baan hadden. Priester blijf je, ook al ga je ooit met pensioen. Priesters kunnen niet anders dan priester worden, zo zei hij. Hun verlangen daarna is heel sterk. Ik als zijdelings toehoorder was persoonlijk positief verbaasd over deze woorden van die ene collega. Ik vond dat hij op zijn manier iets moois en authentieks had aangevoeld en verteld over het priesterschap, dat ik zelden zo had gehoord. Terwijl hij, zoals gezegd, echt geen kerkelijk leven leidt. Jezus bevindt zich met zijn leerlingen in de streek van Tyrus en Sidon. Dit is een heidens gebied waar hij ver verwijderd is van zijn land en van zijn geloofsgenoten. In dat gebied ontmoet hij een radeloze Canaanese vrouw, waarvan de dochter bezeten is en verschrikkelijk wordt gekweld. Uitgerekend bij monden van deze niet-Joodse heidense vrouw hoort Jezus woorden en gedachten die hem, zo zou men kunnen denken, positief verbazen. Zoals ik verbaasd was over de woorden van die niet-kerkelijke collega. In eerste instantie lijkt Jezus de vrouw in haar nood echter af te wijzen.
Na haar aanhoudend appel op hem en zijn macht, lijkt Jezus' kijk op deze vrouw veranderd te zijn en willigt hij haar verlangen in. Toen ik die ene collega had beluisterd, die op zijn manier iets over de priesterroeping probeerde uit te leggen, veranderde mijn kijk op hem. Ik had iets gehoord dat vanuit de binnenkamer moest komen en waarover langer moest zijn nagedacht. Dat wat hij had geconcludeerd over priesters moest zijn voortgekomen uit een hart waarop zijn minst openingen in zaten voor dat wat op een dieper niveau ervaren en geconcludeerd moest worden. In tegenstelling tot mij heeft de goddelijke Jezus wel vooraf geweten wat er aan gedachten en inzichten leefde in de genoemde heidense vrouw die hij ontmoette in het evangelie. Ik kan mij alleen maar voorstellen dat hij de vrouw aanvankelijk toch lijkt af te wijzen om zo eens naar de woorden te kunnen luisteren waarmee de heidense vrouw haar diepere inzichten duidelijk maakte en verdedigde. Hoe verheven Jezus ook is, zijn hart zal hij voor helemaal niemand sluiten. Ook niet voor een moment. Zijn hart is nooit gesloten voor mensen. Zeker niet voor hen die in nood zijn, zoals die Canaanese vrouw die hij beluisterde. Mensen van hun kant sluiten wel hun hart voor dat van Jezus. Veel Joden hadden hun hart immers gesloten voor hem. Juist daarom had Jezus zich nu teruggetrokken naar een heidense streek. Zijn hart blijft echter sterk verbonden met de Joden. Hetgeen blijkt uit zijn gesprek met de Cananezen. Hij wil zich zo graag aan de Joden geven. Zoals het vanzelfsprekend is dat ouders er in eerste instantie voor hun eigen gezin zijn en voor hen proberen te zorgen, zo moeten wij ook Jezus' zending en woorden van vandaag begrijpen. Zijn prioriteit ligt dan wel bij de zorg voor de Joden, maar zijn hart is een open hart waar verder voor iedereen plaats is. Toen ik merkte bij mijn collega dat er openingen waren in zijn hart voor dat wat op een diepere wijze beleefd moet worden, hoopte ik dat dit geopend luik niet meer zou sluiten of weer door iemand kapot gemaakt zou worden. Ik hoop dit omdat ik iedereen gun steeds meer inzicht te krijgen op de Christus. Hij is de meest boeiende en meest machtige persoon die men maar ontmoeten kan. Via openingetjes in het hart kan goed voedsel, al zijn het maar kruimels, naar binnen komen. Die kunnen leiden tot groei in inzicht ten aanzien van ons geloof. Mensen die voor hem te bezet zijn met van alles en nog wat, en waarvan de dochter van de Canaanese vrouw wellicht een extreem voorbeeld is, draaien maar door in hun eigen kringetje, dat tot een gevangenis kan worden. Een levensprioriteit moet het voor ons zijn om tot de diepte van het leven door te dringen en te ontdekken dat Christus het brood is voor de honger naar een leven in volheid. Amen. Dank u wel voor uw luisterbereidheid en nog een fijne dag.